Was dat anders dan anders, Sanne, album nu maken? Omdat je nu die hectische periode met The Voice hebt natuurlijk. Coaching, ja, veel energie. Het was heerlijk. Ik mocht eindelijk weer eens wat met muziek doen. Dus ik vond dat wel echt leuk weer. Want ik vind tv heel leuk. Maar het zijn wel lange dagen. Ik bedoel, ik vind live tv heel erg leuk. Want het is gewoon nu en dat is hoe het is. Maar zulke dagen zijn toch wel aanstrengend. Wat voor dagen zijn het? Want ik heb het nog nooit gezien bij de volgende. Nou, dat duurt. Dan moet ik om 8 uur eigenlijk wel in de make-up 's ochtends. En ik ben niet thuis voor 2:30 s'nachts. Ja, dat is wel... Zulke dagen zijn. En dan nog los van de begeleiding die je daarnaast nog hebt met de kandidaten. Ja, die heb je ook nog. Maar dat is allemaal heel leuk, hoor. Het lijkt alsof ik nu niet leuk. Ik vind het helemaal superleuk. Maar ik vond het heel leuk nu om weer echt muziek te maken met mijn leuke bandje. Met de jongens. Ja, ja. En wat voor album is het geworden? Want je album komt op 20. Verschrikkelijk. Nee, het is een mooi album geworden. Echt, ik zeg wel eens, omdat het dan zo hoort, want je moet je product verkopen, heb ik wel eens gezegd, dat is het beste wat ik ooit heb gemaakt. Ja. Wat ik helemaal niet waar vond. Maar nu heb ik dat wel. Ik ben erg blij met dit album, want het ligt heel dicht bij mezelf en wat ik in dit jaar allemaal heb meegemaakt. Nou, dat is toch niet... Dat is geen lauwe pis, zeg maar. En vind ik wel heel fijn dat ik dat eventjes op papier kon Want welk zetten. Element vind je dan het belangrijkste wat je hebt meegemaakt... waarvan je dat, wat je dus kennelijk terughoort in het album? Nou, het blijkt dus in mijn dagelijkse leven... Ik woon in Amersfoort. En, dat is wel leuk nu, weet je wel. En ik was altijd een boer of een platteland. Dus thuis loop ik nog steeds met klopman en ik heb een hondje en... Nou, ik zie er niet altijd even sensueel uit, om het maar netjes te zeggen. Ja, dat zeg je allemaal zelf, hè? Ja, nee, maar ik weet dat. Alleen had ik daar gewoon schijt aan altijd. Alleen nu merk je... Want toen, als ik ging... wanneer ik naar de supermarkt ging, dan niemand herkende mij. Maar nu, dan hoef ik maar iets te haperen. Of iets, oh, je bent het wel! Weet je, dan krijg ik dat in één keer. En dan voel ik me helemaal, heb ik net tampons of zo gevakt. Oh. Allemaal van die dingen, van die kleine, die hele dingen... Die, omdat je die tegenkomt in je dagelijkse leven. En ik vond het wel lastig dat in één keer zo was. Want was wat grappig, want je al zo lang in de publiciteit staat. Ja, maar ik zie er zonder make-up echt compleet anders uit, dames en heren. Verschrikkelijk. Zullen we een klein stukje laten horen? We hebben twee stukjes. Nothing Left to Say. Van Een heel klein leuk stukje. Wat? Nothing Left to Say. Ja. Oké. En nou een klein stukje nog van House Upon the Hill. Ja, ik heb die net gespeeld. Ja, maar die voor de mensen nog een keertje. Even nog House Upon the Hill. And we'll never forget who tattoos and battle scars. Still have a heart that sometimes breaks. Still have a mind that lies awake. Still an upset. Maar het is wel het typische Miss Montreal Sanne Hans geluid gelukkig behouden. Ja, maar dat is gewoon ook mijn stem, denk ik. Maar want ik heb toch wel een herkenbare stem. Ik vind hem zelf soms zo herkenbaar dat ik denk, my god, wat irritant. Maar stel even als je zelf dat iedere dag... Misschien heb jij het niet omdat je praat, maar als je iedere dag op tv bent of zo... Ja, en je hoort altijd je stem... Nee, ik kijk er niet naar. Nee, dat snap ik. Maar ik zit wel eens in de auto en dan ben ik natuurlijk blij als ik mezelf hoor. Dan denk ik, jee, ik ben weer op de radio. Ja. Want dat blijft leuk. Maar dan denk ik ook na 10 seconden, nee, ik doe hem weer uit. En dan dat ga ik weer door, want dat trek ik niet. Dat trek je gewoon niet. Af en toe verschrikkelijk. Maar trek je dan wel als je in HMA staat te zingen, gewoon anderhalf, 2 uur? Ja, maar dat is anders, want met publiek en zo echt erbij, dan is het... Ik, zoals nu ook, ik ben altijd heel netjes aan de tafel en ik ben braaf, want ik ben een beetje verkouden en ik moet het hoesten. Ja. Maar als ik ga nu niet los of zo. En muziek is voor mij niet alleen het maakproces, maar het is met name dat proces dat iedereen die staat in die zaal, die denkt, ik zal wel even kijken hoe het wordt. En dat ik dan heel vet word en dat iedereen meespringt aan het eind. En dat ik denk, zo, en dan kom ik met een handdoek van mijn hoofd, lelijk als de nacht, maakt me dan allemaal niet meer uit. En denk, ja, ik heb het gedaan. En dan vind ik dat, dan kan ik niet uitleggen hoe tof het is om gewoon heel vaak 6.000 tot 10.000 man te mogen entertainen. En dat iedereen lacht.